Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Al 3 keer woen een scootje dit kampioenschap op het thuiswetter. Grutte vraag, kind lang waar je stunten. Dit is het Scootjesjournaal. Grauw en Jennewoud in strijd om de koppositie. Akrum wil het gat naar de kop dichtzielen. En wat is er aan de hand bij Ljouwert? Het SKS-kampioenschap leidt nog heel iepen. 4 dagen, 4 verschillende winners. Dat zegt alles over hoe dicht de scootjes bijna lezen. De skippers van de SKS zielen de 5e wedstrijd van het kampioenschap. Snits pakte juster een emotionele oewinning. Dat bracht haar nog net naar de top. Maar Snits blikt wel op een scootje om rekken mee te houden. Op de Langwadderwiel krijgen de skippers Joet een nieuwe kans om het verschil te maken. Misschien wel het moment van Ljouwert om van haar auto te bieden. De Ljouters zitten ontnota in de Lietse logen, de hoek waar de klappen vallen. Ik denk voornamelijk dat het ons zelf luidt. Ja, de mojo is in fut. Ja, ik weet het niet. Ja, is het dan dat de bemanning, dat de Noorzen net dezelfde kant op staan, makken stotenvolle flaters, is het skip, kist er al een vinger op lezen? Nou, je binnen in de jaren ben je bezig met een proces om een skip ergens te krijgen. En die wordt nou met die nieuwe formule wordt die gewoon terugbrutsen. En daar heb ik in de winter een hele hoop negatieve energie in stekken moeten. En daar wil ik het voor de rest net al te vol hebben, maar ja, die neem je wel mooi. Hij hier juster de mojo, de farm wol. Jappie Visser, mij Snits, de winnaar, doe op de Snitse maar. Mij meer ballast en minder tuig dus de Ljouters. Alle ingrediënten je joet onwijzig voor een mooie zielerij. Scootjes die positioneren haar alweer op de Langwadderwiel. Dit is de route die erin leidt. Een op- en delbaan, boei 1 en 2 om en daarna kunnen de skippers weer kiezen. Bakboord of stuurboord om in die gate. Dit is de 2e keer dat we joggen naar de start. De start je voor via Valsk, algehele valske start. En waar ben je nou goed voor? Dat lijkt de lemmer te wezen. Der rechts verdwijnen ze correct uit beeld. Hier de hele mannen, ook een poerbeste start. En Drachten had een hele mooie start. Sjurres even, die binnen aan de linkerkant in 1 keer heel goed voort. Hetzelfde hield voor Jennewoud in het bruin. Wat doe je dan in zo'n lang kruisrek? Jereveen gaat direct door de wien, direct een orenkoers. En je ziet mooi die tweedeling in de vloot. Maar de hele mannen koeren het mooiste slagje kezen hebben. Oer bakboord, daar ben ze. De nummer 9 in het klassement. Als eerste bij die tonnen. Die draait daar Verdel. Lodewijk Meter zal de wies mij wezen. Daarachter verschijnt in het green de lemmer al. Nou ik om de tonnen Jasper Visser. Hier aan boord bij de Leemsters. De winnaars in 2022. Volgen terug Snits als Tredeno. En daar boppen in beeld Jereveen nog. Maar die maakt nog een heel soort scootjes voor haar gaan litten. Sjurres even. Meisje treien op die tonnau. Jennewoud, Akrum en de Jouwer. Jennewoud mat rond te gaan aan Akrum en de Jouwer. En dus verliezen ze nou wat trein. Van de wien gaat het dan weer op naar de gate. En dan denken de meeste skippers wel te weten dat stuurboord om het mooiste gaat. Sjurres even, daar kiest de hele mannen voor. Hilda Veroon. De Grutske koprenner in de race. Uit zijn Akrum. Daaronder in beeld, rechtsonder, die kiezen als enige voor dat orenslagje. De lemmer in het green kiest de onval op de hele mannen. Dan is de vraag wat er als eerste weer bij die ton is. Is dat de lemmer of is dat de hele mannen? Nou, we zeggen wel dat de lemsters correct wat jij er binnen. Het scheelt net alles. De hele mannen
dwingt nou de Lemmer om te draaien. Zij binnen wel eerste, maar het gat is maar liets. De Lemmer 1, de hele mannen 2, Snits redden. Dan erachter, nog volle spannender, achter die kopgroep van Trijen. Grauw, Jennewoud en Drachten. Zij ik je knap erbij. Krijgt Drachten genoeg ruimte. Wolf van Jennewoud. Net van Grauw. Wat betekent dat? Dit is een onvaring. Ja, wol, nee. Nou, het scheelt net alles. Maar waar zit je fout? Ja, dat weten de dragsters vol. De dragsters vinden dat Grauw hier helemaal verkeerd zit. Grauw zei oké, wij bekennen schuld. We loeken de groene vlaggen. En accepteer je 3 strafpunten. Daar had de Lemmer helemaal geen wit van. De koprenner in de race. Achtervolgen toch de hele mannen. Blijft die protestvlagen staan bij Drachten, is dan de vraag. Als deze kopgroep van Trijen die nog altijd domineren. En elke keer dat je denkt, ze slagen een gat, dan komen de achtervolgers toch weer dichterbij. Snits en de hele mannen, ze binden er nog net van heel dicht bij een waardel. Voordat ze weer van de wien opgaan naar die gate. En daarachter gebeurt ook nog. Een van de klassementsleiders, Grauw, in de slag met de Jouwer. Sjurres even, de Jouwer en Grauw. Grauw kiest Aaien van Rayild, jouwt de ronde. Jennewoud profiteert, vierde nou. Van de wien, als die top 3 er al terug die gate is. Snits kiest links voor een orenkoers als de Lemmer en de hele mannen. Die schuiven daar rechts door de gate. Waar had dan de vlugste koers kiezen? Ben dat de Snitsers? Of schuiven der boppen nog de Lemmer? Het is een onval van Snits. Die het zeker trein winnen, maar net genoeg om de koppositie te nemen. Wol voorbij de hele mannen. Je komt Drachten, maar nog altijd de protestvlagen. Wat betekent dat voor het klassement? Zij hebben het goed teren. En sjugge spektakel deze wedstrijd. Want zo sjucht dat eruit als zij op die gate zou komen. Jennewoud, vierde nou. Daarachter de Jouwer. De Jouw kiest op het laatste moment voor het slagje oer bakboord. Sje, de Jousters. Maar jou die genoeg romte. On Akrem. Dat is de vraag. Akrem en de Jouwer, die hebben elkaar rekken. Het wie misschien net meer als een tuut. Maar beide zullen vol in protest gaan. En wat betekent dat voor het klassement? De Lemsters hier op de Langwaddewiel nog altijd Faroon. De eerste die-oewinning zou het betekennen van Jasper Visser. Skipper zoekt verliezen hier. Waren doe zonde. En elke keer dat we naar zo'n cruiserek juggen, denken we dat het spannend wordt. Maar alle keren weer weten de Lemsters de Snitsers wat te blijven. Ik nou, als ze op naar de finish gaan hier in Langwaar, is het de oefening voor zijn bemanning in het rit. Jasper Visser kan de hand in de lucht steken. Nestel je harm in de top 3 van het klassement. Dat kan toch net oors. De Snitsers, zij weer het worden. Nog voor de verrassende underdog, de hele mannen. Super start, zet op die gang en ik kwam hier maar eerst bij de bovenboeien. Toen we het hier direct een gatje maar zien draaien. Hele mannen, Snits en wij. Ja, Snits rond goeie, die rond beter als us, die rent top. Dat hele seizoen al. En, de kamer staan er gewoon een stukje dichterbij, hè? ze rond beter en wij ronden het net super. Net super. Maar dat viel ik in de wedstrijd wel. Maar we zien Sagoe steeds in de druk. En als voorop zit en de vaas de goede kant op. En dat doen we denk ik hartstikke goed. Ja, dan moet je er maar voorbij komen. Ja, en de laatste 2 cruiserakjes weer natuurlijk gewoon verdedigen. Zij Jasper Visser na zijn eerste die-oefening in de SKS op de Langwaddewiel dus. Wat ik een heel goeie die hier, wie Lodewijk Meter van de hele mannen. Een tweede plak voor hem. En de wierde bleef mij. Het gaat hartstikke goed. Dus ja, we zijn mooi met elkaar aan het klimmen als team. We
We zijn het kampioen in 1 jaar. Dat komt misschien wel. Nee, precies. Ja, oh, nou ja, dit klinkt wel heel ambitieus in ieder keer, Daar Lodewijk. ben je wel een mooie tijd mee bezig. Dus het is, als je team een beetje bij elkaar houden kan en met elkaar op inspelen, nou, dan geeft het weer hartstikke fantastisch. Dus, Laten we nog even rustig de hele uitslag besjen op kaart. De top 3, die wisten we. De Lemmers, Snits en de hele mannen. Denij Akkerum en de Jouwer zit er ook weer goed bij, Likas Jennevoort. En op het tweede kaart, Desjeuve Grauw. Die waren zonde, maar met 3 extra punten komen die op 10 voor de wedstrijd van Joert. En wat betekent dat dan voor het klassement? Grauw, omdat de 3 extra punten van Grauw au Loekber binnen, bleef zij koprenner, krijgt voor Jennevoort en de Lemmer. En zie je hier onderin het klassement vooral ik jouw favoriet. Waarbij het 11e plak van jou het nog altijd opvalt. In de klapper praten Arjen de Boer en Geertje de Vries Asen met oud-politicus Angela Soeboer over alles wat er joert badden op het wetter. Dat zul je. Oer een kwartiertje naar het waar en Friesland joert. En dat wie hem, Trodewien op naar de restdag van morgen. Geen zielerij, maar wij binden wel gewoon. En meid je dan de balans op in het Scootjesjournaal. Tot dan. Hoi. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raschma, FB Oranje Woud, Rabobank en Haima Service en Auto's.